Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Truus van de Heuvel is voor een operatie in het ziekenhuis geweest. Ze is weer thuis. En Maria Gellosma is ook in het ziekenhuis geweest voor een operatie. En ook zij is inmiddels weer thuis. Siebe Tolsma die heeft gordelroos, maar is weer aan het opknappen. De bloemen uit de kerk die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Hanneke Veenstra. De collecte, de eerste is bestemd voor het werelddiaconaat en de tweede is bestemd voor de kerk. Onze voorganger is vanmorgen de heer Christian Boers. Lector is Klaasien van der Veen en onze organist is Mensoro. Onze intochtslied is Psalm 103, vers 1 en 2. En we zingen dit in die mogelijk staan. En dan wensen wij u een gezegende dienst. Worden wij een moment stil. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt in eeuwigheid, die niet loslaat wat zijn hand begon. Amen. Bij de aanvang van deze dienst groeten we elkaar in de naam van Jezus Christus, die de eerste is, de laatste en de levende. Amen. Het thema van deze dienst, u ziet het ook op de screens, met de Joodse feestdagen mee. Misschien heeft u het een beetje gezien, meegemaakt. Eergisteren is het Joodse nieuwjaar begonnen, met Rosh Hashanah, vrijdagavond. En dat is meteen eigenlijk de inluiding voor een
een reeks van feestdagen in de Joodse traditie. Zo is het volgende week zondag, althans volgens onze telling, is het de Yom Kippur, de grote verzoendag. Dat duurt een aantal dagen. En bij Yom Kippur hoort bij uitstek de lezing uit Jona. En vandaag gaat u de eerste 2 hoofdstukken horen van Jona. Ook om een beetje te voelen te krijgen dat we met die Joodse feestdagen meegaan. En wie weet, het hoort bij de alternatieve lezing van de Ecumenische leesrooster, wie weet dat u volgende week dan de laatste 2 hoofdstukken van Jona gaat horen. Daar heb ik dan natuurlijk geen invloed meer op. Na de Yom Kippur is er dan de Sukkot, is de Loofhuttenfeest. En daarna mondt dat uit in het Simchat Torah, de vreugde van de wet. En u hoort het, die hele reeks van Joodse feesten. Het is prachtig om dat eigenlijk te volgen en wat daar ook gebeurt. Vandaag dus Jona, in de aanloop naar de Yom Kippur, is een gevoel van inkeer. Wat betekent dat voor ons? We stellen ons leven en dat van de hele aarde in Gods licht en bidden het smeekgebed. Laten wij bidden. Heer, omwille van heel de aarde bidden wij. Ze raakt verscheurd door oorlog, door natuurgeweld, door onrecht, door ongelijkheid. Wat is het leven tussen geboorte en bestemming nog waard voor miljoenen vluchtelingen, voor de nabestaanden van slachtoffers van water en wind en beving? Het leven lijkt een hel, vol van verbijstering en angst. Omwille van alle bekende en onbekende slachtoffers bidden wij Kyrie eleison. Christus, omwille van heel de schepping bidden wij u, die oeroude creatie, die langzaamaan steeds meer het onderspit lijkt te delven. Onachtzaamheid en uitbuiting, dat is wat de mens schuldig maakt. Omwille van de schoonheid en bewaring van uw schepping bidden wij u, Christe eleison. Heer, zo bidden wij u omwille van onszelf en allen die ons lief zijn. We blijven zoeken naar de goedheid van het bestaan. We balanceren geregeld tussen hoop en onverschilligheid, tussen wil en onwil, tussen gezond en ongezond. Omwille van ons eigen bestaan ten dienste van uw koninkrijk bidden wij Kyrie eleison. Amen. Wie zou dan niet Gods goedheid prijzen en met ons hem roemen? Dat doen we met het loflied, lied 705, de versen 1, 2 en 4.
gaan de schrift openen. Zoals gezegd, we gaan luisteren naar de eerste 2 hoofdstukken uit Jona. Laten we God bidden om zijn geest de woorden tot ons te laten komen. Lieve God, als de werkelijkheid maakt dat zelfs het lied in ons verstomt, geef dan uw woord, de Bijbel, om onze lippen te doen bewegen. Woorden die ons van binnen helpen met geloven. Doe ons horen en wek op tot leven. Vanuit de geest die regeert met u in eeuwigheid. Amen. Plezier. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het Oude Testament, uit de profeet Jona, het hoofdstuk 1. Eens richtte de Heer zich tot Jona, de zoon van Amittai. Maak je gereed en ga naar Nineve, die grote stad, om haar aan te klagen, want het kwaad dat ze daar doen is ten hemel schreiend. En Jona maakte zich gereed, maar vluchtte naar Tarsis, weg van de Heer. Hij ging naar Jaffo en vond er een schip met bestemming Tarsis. Hij betaalde de overtocht en ging aan boord om mee te varen naar Tarsis, weg van de Heer. Maar de Heer wierp een hevige storm op de zee. En de zee werd zo wild dat het schip dreigde te breken. De zeelieden werden bang. En ieder riep tot zijn eigen God om hulp. Ook gooiden ze, om het gevaar af te wenden, de lading in zee. Maar Jona was in het ruim van het schip afgedaald, was daar gaan liggen en in een diepe slaap gevallen. De schipper ging naar hem toe en zei tegen hem: wat lig je hier te slapen? Sta op, roep je God aan. Misschien dat hij zich om ons bekommert, zodat we niet vergaan. Intussen overlegden de zeelieden: laten we het lot werpen, om te weten te komen wiens schuld het is dat deze ramp ons treft. Ze wierpen het lot en het lot viel op Jona. Toen zeiden ze tegen hem: vertel ons, hoe komt het dat deze ramp ons treft? Wat doe je hier aan boord? Waar kom je vandaan? Uit welk land kom je? Bij welk volk hoor je? Jona antwoordde: ik ben een Hebreeuwer en ik vereer de Heer, de God van de hemel, de God die de zee en het land gemaakt heeft. De mannen werden doodsbang. En toen ze van hem hoorden dat hij was weggevlucht van de Heer, zeiden ze tegen hem: hoe heb je dat kunnen doen? En ze vroegen hem: wat moeten we met je doen dat de zee ons met rust laat? Want de zee werd hoe langer, hoe onstuimiger. Hij antwoordde: gooi me in zee, dan zal de zee jullie met rust laten. Want ik weet dat het mijn schuld is dat deze storm zo tegen jullie tekeer gaat. Maar de mannen roeiden uit alle macht om weer aan land te komen. Het lukte hun echter niet, want de zee ging steeds onstuimiger tegen hen tekeer. Toen riepen ze tot de Heer: ach Heer, laat ons toch niet vergaan als wij het leven van deze man opofferen. Reken het ons niet aan als hier een onschuldige sterft. U bent de Heer, al wat u wilt, dat doet u. Toen tilden ze Jona op en gooiden hem in zee en de woede van de zee bedaarde. De mannen werden vervuld met bang ontzag voor de Heer. Ze brachten hem een offer en deden hem gelofte. We zingen nu lied 350, de versen 1, 2 en 3.
woord van de Heer uit Jona, hoofdstuk 2. De Heer liet Jona opslokken door een grote vis. 3 dagen en 3 nachten zat Jona in de buik van de vis. Toen begon hij in de buik van de vis tot de Heer, zijn God, te bidden. In mijn nood roep ik de Heer aan en hij antwoordt mij. Uit het rijk van de dood schreeuw ik om hulp. U hoort mijn stem. U slingerde mij de diepte in, naar het hart van de zee. Door kokend water ben ik omgeven. Zwaar slaan uw golven over mij heen. Ik dacht, verstoten ben ik, verbannen uit uw ogen. Maar eens zal ik opnieuw uw heilige tempel aanschouwen. Het water stijgt tot aan mijn lippen. Muren van water storten op mij neer. Zeewier om mijn hoofd verstikt mij. Ik zink tot de bodem, waar de bergen oprijzen, naar het rijk van zijn grendels voorgoed achter mij sluiten. Maar u trekt mij levend uit de dood omhoog, o Heer mijn God. Nu mijn levensadem mij verlaat, roep ik u aan, Heer, en mijn gebed komt tot u in uw heilige tempel. Zij die armzalige afgoden vereren, verlaten u, trouwe God. Maar ik zal mijn stem in dank verheffen en uw offers brengen. Mijn geloften los ik in. Het is de Heer die redt. Toen, op bevel van de Heer, spuwde de vis Jona uit op het land. We zingen nu de volgende liederen van 350, de versen 5 en 7. Na de verkondiging is gelegenheid tot stilte. En dan zonder verdere aankondiging zingen wij lied 221. Lied 221. Een rabbi vertelde eens, in mijn jeugd, toen de liefde tot God mijn hart in vuur en vlam zette, dacht ik dat ik de hele wereld kon bekeren. Al gauw begreep ik dat het genoeg zou zijn als ik de mensen van mijn eigen stad bekeerde. Ik deed er veel moeite voor. Dat wou maar niet lukken. Toen merkte ik dat ik nog altijd veel te veel had voorgenomen en dan richtte ik me tot mijn huisgenoten. Het is me niet gelukt hen te bekeren. Ten slotte ging mij een licht op. Mijzelf wil ik in de rechte staat
stellen, zodat ik God in waarheid dien. Maar ook deze bekering heb ik tot nu toe niet tot stand gebracht. Gemeente van de Heer Jezus Christus. Afgelopen vrijdag startte het Joodse nieuwjaar. Ik vertelde het net. Daarom dacht ik het voor vandaag eigenlijk mooi is om iets dergelijks te ervaren in deze dienst. Zo van vandaag begint een nieuwe tijd. In de synagoge klinkt deze dagen 100 maal een ramshoorn, de shofar. En telkens begrenst het geluid een onderdeel van de liturgie en markeert het steeds de overgang naar het nieuwe, het volgende. Het is alles behalve een mooi geluid, die ramshoorn. Het is rauw, het is oer, het is eigenlijk door merg en been gaand. Ook door zijn herhaling en zijn lengte. De allerlaatste toon die geblazen wordt, moet zo lang mogelijk aangehouden worden. Bij wijze van spreken alsof de speler er bij kans bij neervalt. Mocht u het interessant vinden om het eens te horen, moet u maar eens op YouTube gaan kijken. Er staan diverse voorbeelden van. Zo'n viering met de ramshoorn. In ieder geval zie ik het ons in onze protestantse nette traditie, liturgische traditie nog niet zo gauw doen. Om dat rauwe geluid gepaard te doen gaan tot de drang tot inkeer, tot boetedoening en verzoening. Nou, dat moeten we allemaal maar niet gaan nadoen hier. Maar het illustreert wel iets van de rauwe relatie tussen verzoening en vergeving vragen en verzoening en vergeving brengen, geven. En we zien dat in de actualiteit rondom die vragen van het kolonialisme en de slavernij. Bij zowel verzoening als vergeving gaat iets vooraf. Namelijk dat er sprake moet zijn van inkeer bij jezelf. En van de gedachte, net zoals bij die rabbi van daarnet, dat een volledige persoonlijke inkeer en bekering eigenlijk nagenoeg onmogelijk is. En tegelijk dat het werk aan die inkeer nooit stopt. En steeds maar door mag gaan en door moet gaan. Ieder jaar weer is het nieuwjaar. Ieder jaar weer is het grote verzoendag. Ja, Petrus vraagt ergens in het evangelie aan Jezus: hoe vaak moet je iemand vergeven? 7 maal? Probeert hij nog zuinigjes? 70 maal 7 maal was het antwoord van Jezus. Met andere woorden, je blijft je hele leven bezig met vergeven en dan nog lukt het niet altijd. En vandaag via Jona, dit prachtige verhaal dat de synagoge dus nu gaat lezen op Yom Kippur, proberen wij een stapje dichterbij te komen. Jona, duif betekent zijn naam overigens. Jona, de man die gejonast wordt door zeelui. Aan de armen en benen gepakt en zo overboord gegooid. Waarom? Omdat het lot op hem gevallen was. Als passagier van een boot die in zwaar weer terechtkomt. En hij waarschijnlijk de reden is van die storm. Want zo ging dat vroeger. De goden moesten een reden hebben om een storm te doen ontsteken. Zo werken goden. Ze straffen direct. Tegenwoordig weten wij, godzijdank, meer van die heftige storm op de wereld. En ze worden mede veroorzaakt door die klimaatverandering. En deels omdat de aarde een dynamisch karakter heeft in zichzelf. Deels doordat de mens die dynamiek van de aarde niet altijd goed respecteert. Komt geen God aan te pas. Hoewel? Dus, zo vroeg de bemanning van de boot,
Wie op deze boot is de oorzaak van de godenstraf? Blijkt Jona te zijn. Wat heb je gedaan, Jona? Vragen ze. Tja, zegt Jona, ik ben op de boot gestapt naar Tarsis, jullie boot. En in plaats van dat ik de opdracht van mijn God uitvoer om naar Nineve te gaan. Ah, zegt de bemanning, daar zit hem dus de kneep. En Jona begrijpt zijn benarde positie en zegt, gooi me maar in zee. Grappig genoeg lijkt de bemanning dat in eerste instantie te ver gaan. Maar als ze de boot nog steeds ten onder zien dreigen te gaan, tillen ze Jona op aan armen en benen, gooien hem in zee. Terstond bedaart de zee. Jona wordt door een grote vis opgeslokt, bivakkeert 3 dagen en nachten in de krochten van het dier. En in die helse diepte spreekt en zingt Jona dan zijn lied. En dat hoorden we in die tweede lezing. Jona ervaart enerzijds een totale wanhoop. 3 dagen, 3 nachten. En de goede verstaande van die tijd wist bij dergelijke zinnen precies wat er bedoeld was. De situatie van Jona wordt tot in de uiterste grimmigheid uitgetekend. Bitter einde van het bestaan. Ja, we zongen het ook. Het is het doodsgebied. En niet voor niets heeft de kerkvader ook. Toch duurt, dat is de anderzijds, duurt die klacht niet voort. Want Jona eindigt zijn gebed met het Gloria. Ik roep u aan, Heer, en mijn gebed komt tot u in mijn heilige tempel. In uw heilige tempel. Het is de Heer die redt. In een aantal Joodse uitleggingen van dit schriftgedeelte wordt het binnenste van die vis wel eens vergeleken met het interieur van de synagoge. Die heilige tempel, zoals Jona die noemt in zijn lied. De diepte der ellende, Psalm 130, ja, maar ook midden in de dood zijn wij in het leven. Zoals een lied zingt uit ons liedboek. En zo wordt die buik van die vis eigenlijk een heilige plek. Een heilige plek waar hij of zij die daar vertoeft tot inkeer komt. Maar goed, een mens moet niet alleen in die heilige omgeving blijven, maar moet de verworven kennis ook naar buiten brengen. Dus wordt Jona, dat staat er zo prachtig, wordt Jona meteen na dat lied door de vis uitgespuwd op het droge. Sommige vertalers durven het zelfs aan daar te zeggen uitgekotst. Het doodsgebied verdraagt het leven niet en wordt er misselijk van. En zo belandt Jona weer op het droge, op de aarde. Hetzelfde woord als wat in Genesis gebruikt wordt als God de wateren scheidt. Jona wordt opnieuw geschapen. Nieuwjaar. En hij begint zijn leven weer van voren af aan. En daar waar hij eerst niet naar God luisterde, doet hij ditmaal dat wel en spoedt zich naar Nineve. Nou, het gaat daar wel weer mis tussen God en Jona. Want Jona wil de stad straffen voor hun ongeloof, terwijl God zijn hand over zijn hart strijkt, als blijkt dat de stad zich bekeerd heeft. Nou ja, niks menselijks is de Bijbel vreemd, zullen we maar zeggen. Misschien dat u daar volgende week iets over hoort. Waar wij vandaag nog heel even moeten bij stilstaan, is die onnoemelijke liefde die de God van Israël laat zien. Eigenlijk gaat dit verhaal helemaal niet over Jona.
maar over de godsnaam. Die komt in dit boek ruim 2 maal zoveel voor dan de naam van Jona. Het is alsof de schrijver van dit verhaal nu eens God in de spotlight wil zetten. In plaats van de soms verongelijkte en vreesachtige God die we elders ook tegenkomen in het Oude Testament. We krijgen nu die verzoenende God te zien. Niet 1 keer, steeds opnieuw. Steeds opnieuw wil die God van Israël van die verzoening een feest maken. Door de mens steeds opnieuw geboren te laten worden. Zoals Jona opnieuw gebaard wordt uit de vis. Daarna weer opnieuw. Weer opnieuw. 1000 maal 1000 maal. Het confronteert ons met de vraag, net zoals die rabbi van daarnet, of de mens van toen en van nu, is die mens van nu wel toe aan Gods verzoening, aan zijn genade, aan zijn vergeving. Jona is daar telkens niet aan toe. Zelfs niet na die wedergeboorte uit de vis. Hij wil vergelding, zoals later blijkt, richting de stad. Eigenlijk wil hij dat God naar hem luistert. Zo simpel is dat. Zijn wij toe aan Gods verzoening? En zo ja, wat gaat daar aan vooraf? Er gaat een verhaal van Paus Johannes de 23e. Die was eerst kardinaal in Venetië. En toen, in die tijd, in die Venetiaanse tijd, toen hij nog kardinaal was, kreeg hij een keer te horen dat er een pastoor was in de bergen die voortdurend dronken was. Tot grote ergernis van zijn parochianen. Dus die kardinaal ging op weg en zocht deze pastoor op. Omdat hij onder de kardinaals verantwoordelijkheid lag. En waar treffen ze elkaar? In die kroeg. En eerst wilde de pastoor niet meegaan naar zijn huis. Maar uiteindelijk gebeurt het toch. En zodra ze bij de pastoor thuis zijn, vraagt de kardinaal aan de pastoor: zou ik mogen biechten bij jou? Wat de kardinaal dus doet, was niet meteen de tucht loslaten op de pastoor, maar zich eerst als gelijke zet in de relatie tot de pastoor. Mag ik bij jou biechten? Mag ik mijn eigen tekort eerst aan jou vertellen? Ten diepste zegt de kardinaal: ik ben zondaar met jou. En hij laat hier de uiterste vorm van barmhartigheid zien en keert zich niet af van die dronken pastoor, maar komt eerst zelf tot inkeer. En de drempel die hij daarbij neemt, is die van de zelfkritiek. Bewustzijn van het eigen tekort, de eigen gebreken, is het eerste wat ingezet wordt in de relatie tot de ander. En hiermee krijgt die relatie een eerste opening. En in het geval van Jona komt de zelfkritiek maar heel mondjesmaat tot stand. En dat begrijpen wij best wel, want dat is ook spannend. Mij komt het beeld voor ogen van de gelijkenis van de verloren zoon in het Nieuwe Testament. Jona gedraagt zich als de oudste zoon, die niet blij is dat de vader de jongste zoon vergeeft. Maar zich eigenlijk voorop stelt met zijn gekrenkte loyaliteitsgevoel. En iets daarvan vermoed ik dat uitgebeeld wordt in dat rauwe geluid van die shofar.
Het doet menselijkerwijs pijn, het doet zeer om over een gekrenktheid heen te stappen. Het voelt als miskenning voor wat jou aangedaan is. Of waar je je zo voor hebt ingezet. Je wordt afgewezen door iedereen, niemand doorziet jouw pijn. En dat is misschien ook wel de opzet van de schrijver van dit verhaal van Jona geweest. Om de lezer te leren kijken met Gods ogen. Te leren hoe groot de liefde van de eeuwige is voor heel zijn volk en voor allen die daar niet bij horen. Als wij vandaag meegaan in de Joodse feesten in de dagen die komen, dan mogen we dat doen door de ogen van God. Waarom? Dat de mens de beelddrager is van hem. En dus ernaar moet streven om op hem te lijken. Liefdevol, vergevend, rechtvaardig. Tot slot, we moeten ernaar streven. Dat wil nog niet zeggen dat het altijd lukt. Ieder mens zal te maken krijgen in het leven met hoeveel leed en onrecht er misschien persoonlijk is aangedaan. En hoe moeilijk het dan is om verzoenend, vergevingsgezind te zijn. Maar juist daarom is het telkens Rosh Hashanah. En is er in de 10 dagen van inkeer tussen nieuwjaar en de grote verzoendag volop ruimte te bidden voor vergeving aan jou, door jou en met jou. Opdat de goddelijke liefde wordt geopenbaard aan ieder mens. Vernieuw gij mij, o eeuwig licht, God, laat mij voor uw aangezicht geheel van u vervuld en rein naar lijf en ziel herboren zijn. Schep God een nieuwe geest in mij, geest van licht, zo klaar als gij. Dan doe ik vrolijk wat gij vraagt en ga de weg die u behaagt. Wees gij de zon van mijn bestaan. Dan kan ik veilig verder gaan. Tot ik u zie, o eeuwig licht. Van aangezicht tot aangezicht. Amen.
Laten wij ons gebeden uitspreken. God, dit is de plaats waar uw naam kan wonen. Gezegend zijt gij die wil wonen bij de mensen. Gezegend gij die de bron zijt waaruit wij leven en de hand waaruit wij elkaar ontvangen. Dat ons bidden en werken zo uw naam alleen alle eer en glorie geven. In de gang van alle dag, in de woorden die wij elkaar toezeggen. En zo leggen wij onze gebeden voor. Voor de landen van Afrika, Marokko, Libië, waar het geraas van aarde en water en lucht de bewoners teisterden. God, dat de overheden alle hulp omarmen. En nabestaanden en slachtoffers van de ramp worden gezien en gesteund en gehoord. God, we bidden om wijsheid bij de grote migratievragen van nu. Onwerkelijke beelden bereiken ons vanuit de woestijn, vanaf de zee. Help ons telkens met een mild hart te kunnen zeggen, ieder mens doet het toe. Bidden voor een wereld die geen antwoord heeft op de geweldsspiraal. Het ene conflict is opgelost en het volgende begint. God, als de mens de vrede niet kan bewerkstelligen, laat toch dan die hemelse vrede neerdalen. En zo bidden wij u voor wie naast ons zit en om ons heen. Dat we weet hebben van elkaar, als er zorgen zijn, maar ook gewoon dat we niet aan elkaar voorbij gaan. Het gemeente instrument is van uw trouw, instrument ook in uw handen. God, wees daar waar mensen uw nabijheid zo nodig hebben. Wil ons horen in de stilte van dit moment. Opdat wij uw stem mogen ontwaren. En met de kerk der eeuwen bidden wij het gebed dat Jezus ons leert. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, gelijk wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van het woord. Want voor u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot de eeuwigheid. Amen. Heeft u gelegenheid voor de collecte? Ja? En na de collecte zingen wij ons slotlied, lied 418.
Ga in vrede. Nieuwe week in. Daar te zoeken naar de weg die God u wijst. Gezegend door de trouw van God zelf. De Eeuwige zal u zegenen en behoeden. De Eeuwige zal zijn lichtend gelaat over je doen schijnen en je genadig zijn. De Eeuwige zal u zijn gelaat toewenden en vrede geven.